Ik heb net bericht gekregen van het Venlo's Depot. Er is werk gevonden van Vert. BKR-werken. Zijn eindelijk gevonden na jaren zoeken. Vert Verstraelen is tijdens zijn leven bekend geworden door zijn rol als Christus in de Tegelse Passiespelen. In Noord-Limburg, even ten zuiden van Tegelen, ligt aan de Maas het kloosterdorp Stijl. Hier werd in 1939 Ferdinand Verstraelen geboren, als negende kind van Gertruda Spielhoven en Jules Verstraelen, die hoofd was van de lagere jongensschool. Op jonge leeftijd was Vert al schilderend aan de Maas te vinden. Ook tekende en schreef hij in zijn vaders dagboeken. Het sloeg 1. Als de volle dag scheen de onbewolkte maan. De houten kerkdeur werd in het maanlicht als brons. Dat is de mijnram van Marcinelle. In België is die een hele erge mijnram geweest. Die peerachtige vorm, dus die Christusachtige, dat is tekening zoals hij ook alles deed. Dat deed hij altijd. Dus die vorm van dat gezicht heeft dit weer. Ja, ik zou dat met een pottenzoek kunnen doen. Maar, en dat vind ik je typisch in terugvinden. En dan ging hij dat zo doen. Ja? Dan keek hij naar de plant en dan kwam het zijtakje. Hè? En dan ging dit. Kijk, dan wordt hij hier dikker. En zo tekende hij dan. En al die tekeningen hadden die maat. Altijd, steeds het eivormig, wat die koppen, die verbijstering die ik dan net al zag op die foto, die kleurfoto. Hè. Dus ook een beetje dat Christus-idee, dat offeren, weet je, dat zat allemaal in die tekeningen. Dat had ik heel goed door bij hem altijd. Technische Hogeschool Eindhoven, THE, hè, heb ik in 1958 gemaakt. Dus de T, de H erop en de E er bovenop, zie je dat? En dat heeft direct te maken wat hij zegt. Dit is de aarde, dit is de hemel en dit is de aarde en er staat een mens in. En dus de techniek met de geest. En daar is dat teken eigenlijk op gebaseerd. TE, het is eigenlijk het kruis. Dat vond Vert altijd prachtig als we dat in combinatie met elkaar brachten. Ja, dat is hij. Zo ken ik hem goed. Ja. Maar had hij die tas bij zich. Volgens mij had hij die met die examens bij zich. Dan ging hij buiten tekenen, heeft hij me al verteld. Dit is een affiche wat ze moesten maken. Mensen bouwen molens en iedereen mag zijn eigen idee maken. Maar ook die letters erop, die heel duidelijk, die heeft hij altijd getekend. Zo'n O's met zo'n 2 rondjes aan elkaar. Zij moest bij mij een opdracht maken voor een grammofoonplaat-hoes. En dan moest hij eerst iets kennen. Wat ga ik doen? Kennen. En toen hij dat had begrepen, of je het ook zou kunnen, probeerde hij het te kunnen. En dan kwam ik bij hem en ik zeg, Vert, wist het mee zitten.
Hij zegt, ik sta aan de vooravond van het ontdekken, zei hij dan. Hè? Nou, dat vergeet ik nooit, dat zei hij altijd. En dan begon hij met uitvoerende dingen, maar allemaal een beetje moeilijk, een beetje langzaam, een beetje verwacht. Maar uiteindelijk het product wat hij maakte, dat was een perfecte grammofoonplaat. Dus ik herinner mij die nu als de dag van gisteren nog. Een plaathoes van Stockhausen. En die plaathoes die bestond uit zwarte lijnen, centimeter breed. De lengte zo van een pianoklavier en daar een harmonische geheel van gemaakt. Ik zie dat voor me, zwarte strepen en witte strepen. Nou, dat had hij schitterend gedaan. En dan was hij heel vriendelijk, dan zei hij, meneer Scheffer, zei hij, hè, zo met twee handjes, geweldig hè, zo. Dat kon hij dan van zichzelf zeggen. En zodoende heb ik hem dus op de academie leren kennen. Toen dit eindexamen was, want ik ben zelf ook dikwijls een andere academisch gerecruiteerd geweest, toen werd er afgecheckt, heel normaal, waar zijn de studenten? Nou, iedereen was er, iedereen had in zijn lokaal zijn stalletje opgebouwd, wat hij allemaal gemaakt had, alleen Ver Verstralen ontbrak. De directeur wist dat ik in Tegelen en Ver toch ook kon. En zo zou jij er niet naartoe kunnen rijden, want er was de tijd te kort voor met de trein en te bellen. Toen ben ik daar naartoe gereden. En toen kwam Vert naar binnen, had hij de map en toen dachten we allemaal, dan moeten we dit maar ergens uitleggen, zei meneer Smeets. Je had niks uit te leggen, had niks bij zich. Een pijp en zo'n tabak. Dat lag in zijn betrokkenheid. Hij was dus in die loop der jaren op de academie in de antroposofie terechtgeraakt. Hij was een beetje een volgeling geworden van Rudolf Steiner. En als je op dat moment dan, zoals Rudolf Steiner denkt, dan is niet genoeg naartoe gewerkt, dan moet je er niet naartoe gaan. Maar dat ken ik van ook nog meer collega's die dat conflict dan krijgen van ja, wie? Ik weet het van René Daniels bijvoorbeeld, een verhaal hoorde ik daarover, dat twijfel. Natuurlijk twijfelt iedere kunstenaar continu, maar die twijfel is dan bij hun zo groot, ja, en dan dat ze blokkeren. 1958 ging ik naar de academie en Vert, die was daar al een jaar. Ja, het is een grote flamboyant was hij voor mij. De lijn was op die academie dat je een vak leerde, ontwerpen voor reclame, dus industrieel ontwerpen en textiel ontwerpen. Dat was de academie. Maar ik had een sterke hang naar het vrije kunstenaarschap en dat had Vert ook en dat was de band. Ja, hier zie je, hè. Maar je ziet ook weer die gebaar, die theatrale kant van Vert hier. Ja, moet je kijken hoe jong dat hij dan is. Toen kwamen dus het stel, jongens, vooral jongens, uit Tegelen met die speelden de passiespelen. Ja, Louis Luker, en die begon banen te laten groeien, de haargroei. En Vert ook, dat vond ik altijd heel interessant. Christus hoor, F. van Stralen. Grafisch ontwerper. Mijn rol is de Christus vertolking. Als je alleen maar die rol zou uitbeelden, ik bedoel, dat zou niet voldoende zijn. Het is moeilijker omdat je dus eigenlijk een persoon voorstelt. Om dus iets waar te maken van het mysterieuze van die mens die daar toen in die tijd geleefd heeft. Daar is op een plek waar je het misschien niet zou verwachten, is daar op de muur een grote muurschildering gekomen. We hebben in de tijd heb ik gevraagd aan Vert of hij op deze muur, dat was eigenlijk de enige muur waar niet altijd maar weer pallets en toestanden stonden. Maar deze muur hebben we toen uitgezocht om een muurschildering te maken. Maar het ging er dus voornamelijk om dat er in het bedrijf kunst kwam. Dus dat is toen ook de basis geweest van de kunstcollectie die wij later zijn gaan opbouwen.
het heeft iets van klee. Misschien, maar ik weet niet zeker of het zo was, dat hij zich heeft laten inspireren door klee. Hij kon hier ook niet constant bezig zijn, overdag bijvoorbeeld niet, maar het was altijd tegen de avond. Of, hij had het op een gegeven moment het klaargespeeld om over het hek te klimmen en dan zo hier deze ruimte binnen te gaan. Daar werkte hij dan een hele tijd op. En elke keer. En dan moest dat dan helemaal perfect, zoals we dat. Wap, daar staat hij. Daar staat Vert met zijn samurai. In die tijd was ik dus bezig met zo kunstenaars te zoeken en te interviewen. En in dat kader heeft iemand tegen mij gezegd, daar loopt toch ook nog eentje rond in stijl. Dat is die van Verstralen, van de meester. En de eerste keer toen werd opengemaakt door zijn vader. En dat huis en die vader en die deur, dat was echt alsof ik in de 19e eeuw keek. Zo was hij ook gekleed, hij was had zo'n wurmesje, zo'n wurmesje heet dat hier. Zo'n deel van een driedelig pak had hij, en zijn hemdsmouwen en zo. Stond hij daar, mag ik je een vraag stellen? En toen kwam Darwin om de hoek kijken en zo. Nou, het was een iets andere wereld dan waar ik uit vandaan kwam. Dus ik had ook echt het gevoel dat met die deur een hele andere wereld openging. Alles wat er zeg maar, aan magie en romantiek en gevoel in die tijd voor mij daar lag, tussen die hoge bomen, verscholen tussen die kloosters, een gevoel van tijdloosheid, een gevoel van dat de wereld nog in orde is, zeg maar, op een bepaalde manier. Die wereld is natuurlijk definitief weg. En met die wereld verbind ik Vert wel heel sterk. Maar ik vond een goede acteur, ja. Hij had een goede dictie, wat weinig acteurs hebben. Mijn woning is een woning des gebeds. En gij hebt hem op roverschool gemaakt. Hij loopt met hem van ons. Jezus draagt het kruis. Dat kwam diep uit zijn ziel ook, hè, dat lijden. Ik bedoel, dat was niet iets wat hij alleen maar hoefde te spelen. Het was ook een heel erg beleefd gevoel. Nou, dit is een mooie foto, de moeder Maria, hè, de Pieta. Maar wat ik al zei, als dat zijn beroep was geweest, had hij het niet gedaan. Hij kon ontzettend overdrijven. Dat maakte hem ook charmant, zeg maar. Ja, daarom had hij ook een geweldige charisma. Er zit brieën in, hè? Brieën en intensiteit, echte brieën. Als je ziet zo'n vlakverdeling hier, hè? Hoe die overloopt in deze vorm, hè? Dat is een geschreven ding, zonder fouten. Als je een brief schrijft en je verschrijf je erin, dan zie je direct dat foutje, dat donker met type ook. Hè? Hier zie je geen fout. Dat ding zit volledig in elkaar geschreven. En mooi van toon en mooi van kleur. Het is een verzameling van mathematische vormen. Dus de ronde vorm, de driehoek en het vierkant, de basisvormen van de tekenen. En optisch grammaticaal is de verdeling overal, zie je dat het een schilder is, die heeft gevoel. Als je Miro ziet, doet dat ook. Kijk, de maatvoering, hè, de grootte die overblijft met 2 O's, de grootte. Hè, en dit ten opzichte van de maat van die vormen, van de driehoek en de vierkant, ronde vorm, driehoek. Dat is zo subliem gedaan dat het een perfecte organisatie is. Wat hier te zien is, dat kun je zien, dat is het ambachtelijk kunnen, het maken, wat ik straks zei, dat is omgezet in creativiteit. En dit is geannexeerd in elkaar gezet met 4 verschillende dingen, maar tot een totaliteit. Ik noem dat een totaalbeeld. Deze bijvoorbeeld, hè? En op een wit kader weet je niet meer wat je terugziet. Als je dat goed ziet. En weet je waarom dat zo goed is? Weet je waarom? Als ik het tordeer is er niks meer. Weet je wat dat is? Torderen, draaien. Dat ken je nog niet naar, dat heb ik al lang gezien. Nou is er niks meer. Dat betekent dat het visueel door de schepper goed in elkaar is gezet. Mooi hè? Fantastisch, ja. Wat ligt hier allemaal? Hier ligt de verzameling. Wat is dit allemaal?
Dit heeft hij dus gemaakt toen hij in het Van Gogh Instituut was, hè? Je weet dat ik nooit iets van hem gezien heb, hè? Heb ik gehoord. Ja. Ja. Ik heb er wel heel vaak naar gevraagd, maar nee, hij is nog niet af. Nog niet af. Of, ja, meestal was het niet af. En het af was het niet goed. Ja, je vraagt je af waarom hij dit nooit liet zien, hè? Ik bedoel, hij bracht het wel naar de BKR, maar hij liet het niet zien. We hebben dus samen dat blad gemaakt, hè, poëzie. En hij deed dus layout. En nou ja, ik zei van, nou ja, die vormgeving, dan doe jij de vormgeving. Dan zit hij, ja, deze keer en we kijken of we dat... Hij wilde het best iedere keer doen, maar hij wilde geen verplichting. Je kon eigenlijk niet met hem afspreken, want dan vond hij dus, dan dacht hij, ja, jezus, dan heb ik een afspraak. Dat wil ik helemaal niet. Ik wil helemaal geen afspraak, ik wil helemaal vrij zijn. En alles wat het met regelmaat en met een soort van burgerlijke regelmaat te maken had, ja, daar was hij natuurlijk hels tegen. Daar kon hij niet mee omgaan. Dat wilde hij ook niet. En zoals gezegd, het was voor ons de charme, omdat wij waren, toen we jong waren, ja, god, we zochten juist naar dat soort excentrieke manieren om te leven. En dat maakte hem ook zo interessant en zo spannend en zo eigen en zo bijzonder. Er was denk ik geen dag, is er in de tijd dat ik Vert heb gekend, geen dag voorbij gegaan dat hij niet even naar de Maas liep. Vert was een enorme verzamelaar. En alles wat mooi was, wat ze tegenkwamen, dat nam hij mee naar huis en dat stelde hij tentoon. Dus. Ja, die Maas, de kronkel in zijn leven is de Maas. De kronkel, de hartslagader van Vert is de Maas. Hij gaf les aan een vrije academie aan kinderen. Nou, het was gewoon speciaal om van hem les te hebben. Hij was veel meer dan alleen maar een leraar die kinderen een beetje tekenen en schilderen leerde. Maar hij hield gewoon van kinderen. Hij luisterde naar de verhalen. Soms was hij ook wel een kind. Hij inspireerde, denk ik, bijna iedereen. Als ik aan hem terugdenk, komt er een beeld op dat mij altijd bij is gebleven. Het silhouet van een zwarte figuur, rechtop zittend op zijn fiets, statig, één hand aan het stuur, zijn blik streng op de horizon gericht, zijn lichaam stijf, zijn benen die bijna automatisch roteren en hem als een flits vooruitjagen, alle obstakels als een volleerd circusartiest ontwijkend, handig, snel, alert, onderweg. Alles aan hem straalde, spanning, kracht, behendigheid en souplesse uit. Het was een bescherming voor dat wat hij diep in zijn hart was, kwetsbaar en overgevoelig. En niet in staat te begrijpen hoe dom de mensen zijn.